met zwarte veren en een witte borst. De jongetjes die de langste staart hebben, die kunnen de meisjes meer versieren. De boerenzwaluw is een soort die heel snel achteruit gaat. De boerenzwaluw maakt zijn nest in schuren of stellen net onder het plafond. Als we kijken, 30 jaar geleden waren er nog 100 à 200.000 broedparen en nu zitten we aan 10% van dat totaal. Dan de katten en poezen er niet aan zouden kunnen. De levensomstandigheden voor de boerenzwaluw zijn eigenlijk niet zo goed. De stallen worden hygiënischer. Ze krijgen niet de mogelijkheid om in die schuren en die veestallen hun nest te bouwen. De boeren kunnen hun stallen een beetje viezer maken en niet zoveel spuiten tegen het onkruid en insecten. De boerenzwaluw is een trekvogel die vertrekt in de herfst via Frankrijk, Spanje, Marokko, zo naar Centraal-Afrika. En dus dat is een lange trek. Het gaat eigenlijk wel niet zo goed met de boerenzwaluws, want de Sahara waar ze over moeten wordt elk jaar een beetje groter. En als ze dan eindelijk aankomen in hun overwinteringsgebieden, zien ze dat de rietvelden veranderd zijn in akker. Zorg goed voor onze boerenzwaluwen alsjeblieft. Prenez de nos hirondelles rustiques, s'il vous plaît. Zorgen Sie bitte goed voor onze rauchswalben. Tenga cuidado de nuestras golondrinas, por favor. En vinden ze nu nog veel plaatsen op de boerderij? Nee, want ze zijn denk ik al vertrokken.